Dokkum binnenvaren komen, mijn Amelandse vlag in mijn hand en op deze boot. Waarom? Daar komt snel genoeg achter. Maar daarvoor moeten we wel eens terug in de tijd naar het jaar 1572, het jaar van de Waalse Furie. Wat er toen al gebeurde in Dokkum, weten we aan de hand van dit boek. Skreund door een huisarts in Dokkum, Hendrik van Braa. Ja, en wij kunnen dat in voorlezen. Wij vertellen het hem op onze eigen manier. Al is het wel goed dat hij dit opschreven had, want er is heel wat gebeurd in Dokkum. Maar ook in het leven van de schreeuwer Hendrik van Braa zelf. Nee, sorry. Het is echt verschrikkelijk. Het is waar, die man die ligt op zee. Wat is hier aan de hand? Dat zal helaas niet. Dokter Van Braa en Katrina die ruzie had. Maar waar gaat dat over? Voor Stono weten hoe dit aanrent, volg ons dan. De komende weken neem ik je mee in de geschiedenis van Dokkum. We zoomen in op het jaar 1572, het jaar van de Waalse Furie. De Waalse Furie? Simpel zijn, de opstand tussen de Spanjaarden en de opstandige boeren, burgers en geuzen die Dokkum weer terug willen veroveren. Ingewikkeld? Nee hè? Als verhalen vertellen probeer ik het zo simpel en duidelijk mogelijk te vertellen. Want er is nogal heel wat gebeurd in Dokkum.